Zie je maar, dit is het Boppenslag Café. Met Joen on tafel, Traje Siles, internationale topper Marit Bouwmeester, broer Roelof, hij zielt in de laserklasse en teamzielster Brechtje van der Werf. En het publiek, dat zijn de voetballers van Jereveense Boys. Ja, aanstaan gaan we aan tafel en zullen we praten over de zielerij. Maar eerst Anneke Bouwmeester, welkom hier achter de bar. Ja, want lang liep het erop dat stond ik maar de zielerij de top, de vrood bestwarmje soest. Maar waar ging het mis? Ja, ik heb een ongelukje gehad in Scheveningen. Die gingen we EK gingen we daar en nou goed, we gingen eerst zelf de wedstrijd in de Zielt en die weekend daarna hoop ik mooi en zit ik in de rubberboord. En toen voor een orenrubberboord oerhuis hinnen. Oer mij hinnen, ja. Dus dat was eigenlijk het ongelukje. En, maar hoe slim wie dat? Nou, in het begin liep het wel mee te vallen, maar ik hier terug getraind en we zijn nog naar een trainingsstage geweest in Australië en Nieuw-Zeeland. En nou, toen bleek dat ik er toch wel volle les van hier. Dus toen ben ik even gestopt. Maar het idee van, nou, binnen Jelly dan zit ik weer fulltime in de boot. Maar dat voel een beetje chin. Ja, toen is het trainingsstages in Australië. Dat betekent dus, dat zie je echt in de top on. Nou, ik zit wel in Corupia in de selectie. Ik trainde samen met Marit een week in Australië. En Roelof er trouwens ik bij. Dus ja, het gong wel goed, ja. Ja, en dan op een gegeven moment, dan plotseling moet je dan even ophoren, neem ik aan. Hè? Want wat hiest een whipless? Ja, een soort van whipless, inderdaad, volle les van mijn nek. Klopt. Ja, en als je nou hoe het Marit het doet, internationaal jongen, ben je soms een tikkeltje jaloers? Nou, Marit is wel lekker bezig, inderdaad. Dus ik vind het wel super mooi dat ze het zo goed doet. Dus het is echt heel knap, ja. Ja, maar Do heeft de internationale carrière, zielcarrière, nog net uit de holle zetten, hè? Nou, het bloot toch elke keer wel weer een beetje kriebelen met XC. Ik wil zo graag weer in de boot en fulltime zielen. En zien wat ik daar nog in bereiken kan eigenlijk. Ja, want wanneer weer het ongeluk? In welk jaar? Dat weer in 2020. 2020? Ja. En 2 jaar later, want in 2009 was nog eens een keer tweede op het NK. Klopt, ja. Dus ja, en eigenlijk, de Olympische Spelen in Londen zullen wel wat te betiert komen. Maar in 2016 in Rio, dan was de Westien. Nou, dat lijkt het me wel wat, ja. Ik heb er wel een mooie plan voor. Dus, ja, in een twammersboot, toch? De Jere met Marit. Ja, we zullen zien, ja. Ja, toch? Ja. Nou, dat is wel een heel soort succes. Zie je een plakje op ergens in het café. Zorgen wij nou eerst naar de sportieve hoogtepunten van de Oude Wieken. Bij Cambuur zijn ze de eerstkomende chinstonder aan het analyseren. En het duo Henk en Alfons lid neert aan het tafel oer. Ze besjoggen de laatste wedstrijd van Telstar Hiondal. En dat het mat nog wel vaker. Of net, Henk? Fons is daar heel precies in. Die wil eigenlijk alles weten. Die besjot de wedstrijd op mat shot hem 3 keer. Tjonge, 3 keer? Maar hoe vaak besjot de wedstrijd dan, Henk? Ik shot hem meestal 1 keer en dan shot ik genoeg. We maken even een uitstapje naar het kwartbal. Voor LDODK zit het seizoen er onverwacht op. De ploeg verliest met maar liefst 10 punten verschil van Eibenest en dus uitskekelen voor promotie. Het seizoen is naar de knoppen en de logische vraag van de verslagjouwer is dan: hoe kan dit nou gebeuren? Ik kan het je ook niet vertellen. Maar kies het echt nog even een beziekje? Ik kan wel een lulverhaal ophalen, maar... Dan Marit Leenstra. Zij had werkelijk een geweldig seizoen en riet haar 2 keer op het podium bij de laatste Vrootbekerwedstrijd in Tialf. En dus de vraag: hoe kan het dat Sto zo'n goede tiener riest? Ik weet niet hoe het kent. Maar Marit, kiest ik beziekje om daar een verklaring van te Jan? Kijk, gewoon zo mogelijk rieden. Dan de shorttrekkers. Zij zitten al in Sheffield voor het WK en Bob de Jong denkt dat Nederland wereldkampioen wordt. Ja, ik heb even gerecht dat jullie favoriet zijn voor het WK. We gaan weer naar Cambuur, naar het duo Henk en Alfons. En wielst Alfons drok dwande is met het tarrieren van de training, had collega Henk vooral eeg voor oorzaken. Morgen, boys. Weer een mooie dag, hoor. Prachtig weer, jongens. Hey, wat een mooie dag, hè? Vanmiddag lekker naar buiten. God, jongen, wat een weer. Ik vind het echt lekker. 3 dagen later shot de Duider trouwens heel wat minder mooi uit als Cambuur met 3-0 klopkrijt van Telstar. Zo leuk is het net, maar aan de andere kant, Henk de Jong is het verlies de orendooi alweer vergeten. Want... En de zon schijnt. Ja, ja. Ja, hier aan tafel, Brechtje, om dat je uit te zetten, dan heeft de Oude Wieken bekendmaken. Dat is de ophoest met het matchracen. Definitief, de koest de motivatie net meer opbrengen. Heeft een soort reacties gekregen?
Ja, nou ja, het landelijke pers natuurlijk even vanuit Friesland heel volle. Maar heb je van mensen om die heen, die misschien nog net wisten? Volle bekenden die, nou ja, de meesten vinden het toch heel erg jammer. Ja, begrijpen zij het? Ja, als ik het, ja. In ieder geval als ik het uitlees, dan snappen mensen waarom ik deze keuze maak. Ja, we zullen daar verder over praten. Maar Marit, wist je dat Brechtje ophoren soers met match racen? Nee, ik zeg daar toevallig bij met Friesland op deze. Ja, wij zijn altijd de eerste. Ja. Ja? Maar toen wist het pas? Ja. Ja, wat heb je een soort contact met elkaar? Want je zit toch een beetje in hetzelfde circuit, maar dat valt dus wel een beetje eigenlijk. Nou, normaal wel, want we hadden de World Cup in Miami, is maar hebben die in. En daar hebben we best vol contact, omdat ze natuurlijk in het Nederlands team zitten. En daarna ben ik daar een maand lang op Leun en ben zij naar Palma gegaan. Dus dan hebben we minder contact eigenlijk. Ja, want je bent bijna haast nooit in Friesland, hè? Dat is nou echt toevallig. Nou weer even lekker eten thuis bij Heitemem. Even week in Friesland, ja. Even Het is wel heel toevallig. Ja, mis je dat soort dingen soms ook wel, als je in het boeteloon zit? Sta vaak in het boeteloon? Nou, als het is wel heel leuk om weer even tussen te zijn. Bij de familie langs zijn, vrienden, bekenden zijn. Ja, maar de langere periode ben wel wat vervelend zijn. Ja, maar hoeveel dagen per jaar zit je in het boeteloon of zit je hier in het boeteloon? Goeie vraag. Ik denk dat ik dit hier ontnota 12 weken tussen ben. 12 weken tussen? Ja, ontnota. We zijn nog maar in maart, hè? Ja, precies. Het drokke seizoen komt nog. Ja. Oké. En Do, hoeveel dagen zit je in het boeteloon? Ik denk dat ik 220 dagen per jaar in het boeteloon zit. 220 dagen per jaar in het boeteloon? Ja. Wat een leven, hè? Ja. Wat een leven. Nou, voor de mensen die het misschien wat minder annex binnen bij de zielerij, eventjes kwart een introductiefilmpje van waar je nou eigenlijk aan tafel zit. Marit Bouwmeester zielt in de laser radiaalklasse. De laatste 2 jaar valt ze echt op met een tweede plak op het WK en een eindtoerwinning in de Wereldbeker. Van Marit wordt op de Spelen in Londen een soort verwachte. Haar broer Roelof had dezelfde ambitie in de laserklasse, maar is Safir nog net. Hij zit wel in de kernploeg richting Londen. Brechtje van der Werf is de enige teamzielster in het zeilschip. Ze zielde op het allerhoogste niveau in de Yingling-klasse en in het matchracen. De Olympische Spelen van Peking hellen ze krek net en Londen waart het naar het doel. Maar Brechtje verleert de motivatie en besleert het topzielen erom te gaan. Pieter-Jan Postma besluit zielt in de Finn-klasse. Een tweede plak op het WK 2007 is zijn beste resultaat. Ook voor hem binnen de Spelen van 2012 nou het grote doel. Ja, de absolute zieltop van Friesland zit dus hier aan tafel. Iemand zeggen we wel in het filmpje, maar is zit net hier in de studio. En dat is Pieter-Jan Postma. Maar het goed is, hing het hij nou aan de lijn, aan de telefoon. Hallo Pieter-Jan Postma. Goedenavond. Goedenavond. Waar wist dat nou? In Palma. In Palma, in Spanje, op trainingskamp. Ja, inderdaad, ja. Ja, want voor de Olympische Spelen in Peking, jij is bij de absolute wereldtop. In 2009 heeft er even een jaar tussenuit geweest, echt vanwege een studie. Maar sta er gewoon wat beter. Hoe gaat het nou met jij? Ja, goed. Ja, lekker. Het is hier hard aan het trainen. We zijn hard bezig en het gaat goed. Ja. Ja, wat is dit hier, die grootste doel? Eerst even een ticket halen voor de Spelen voor volgend jaar, zodat er wat rust is. En het tweede doel is het WK. Ja, dus zou je even een ticket halen, even die kwalificeren voor de Olympische Spelen. Is het echt even? Nee, dat is zeker niet even. Dat is hartstikke zwaar. Ja. Ja, waar kiest die kwalificeren? Waar mixt dan op? Er zijn 2 wedstrijden in Weymouth in juni en eentje in augustus. En die wedstrijden, als je daar goed vaart, bij de eerste 4, dan zit je erbij. Ja, maar de Olympische Spelen van Takom hier in Londen, ben je nou op bot met wanden? Nee, nog niet zoveel, maar je bent gewoon bezig met progressie en beter worden. En that's it. Oké, nou nog een vraagje aan de kant van Marit, want die zei van ja, ik in de snor in hinnen. Wat voor waar is het er eigenlijk in Palma? Ja, even tussendoor. Ik vind het hartstikke leuk deze uitzending. Ik vind het ook leuk om even mee te luisteren en zo. En ook even aan Brecht. Nou, jammer dat je stopt, maar ik hoop dat je snel iets moois weer vindt. Ik wens je heel veel plezier met het volgende. Ja. Oké, bij deze, dankjewel. Aan Marit en Rolf, die zullen hier weer heen komen. Ja, het is hier prachtig weer natuurlijk. Kom deze kant op, gezellig. Oké, Pieter-Jan, dankjewel voor die reactie. Oké. Ja, hij zit er, Marit, in Palma, in de zin, lekker trainen. Begint het dan bij Dijk alweer een beetje te kriebelen? Nou, ik moet zeggen dat ik altijd wel zin hou om de boord in te gaan. Ja, maar als hij er zit in de 6 jaar, heeft hij echt wel zoiets van, nou ja, ik wil echt zo gauw als mogelijk weer op het vliegtuig stappen. Ja, eigenlijk wel, ja.
Ja, want je zit nu bij de absolute voortop in die klasse. Hoe is dat? Ja, net zo heel erg als daarvoor eigenlijk, want je bent nog steeds maar dezelfde ding bezig. Oudonier had ik een goed seizoen gehad. En daarmee is die status verloren? Ja, klopt. Toch? Ja, maar ja, dit hier eigenlijk, het is mooi dat Oudonier goed gaat, maar het gaat eigenlijk vooral om dit hier en zeker om volgend jaar. Dus ja, met gewoon nog zelf progressie maken en eigenlijk dit hier met hetzelfde dan als Oudonier. Ja, maar wordt er echt oost in de oors, jongen ook? Ja, ik denk wel dat mijn reputatie in het veld of verloren is. Maar heel extreem is net. Ja, maar waar verneemt dat dan hoor? Dat het toch wel een beetje verloren is? Nou, 2 jaar geleden bijvoorbeeld zei mijn coach dat ze mij van ja, wie wil eigenlijk nog maar die trainen, weet je wel? Want ja, je wil eigenlijk alleen met de meesten trainen die beter binnen, maar nu krijg ik eigenlijk bijna elke dag wel een keer een vraag of van die een oor om met mij te trainen. Zeg maar. Ja, want die coach, Mark Littlejohn, die verwacht wel een heel soort van die. Want dit was nog een fragmentje van 2 jaar geleden. Dit zei hij 2 jaar geleden hoe die. Yeah, she's really good. Actually, we want world domination. I think she has the capability of dominating this event, and she's on her right road for it. Ja, en eigenlijk hier hij wel een fruitje in de blik, hè? Want ja, die oude Iwi toch echt het I van die tropraak. Ja. Ja, nou, ik hou wel vol aan Mark te danken eigenlijk. Ik denk dat ik nu 2, 3 hier fulltime aan werk. En we hebben heel goede en duidelijke lijn uitzetten richting 2012. En eigenlijk, ja, we volgen precies de lijn en de resultaten die vallen precies hoe en waar we willen wezen. En gewoon ouder hier, sinds mijn positie was, waar ik kan aanvallen. Dan, ik wist nu, ik ga ouder hier uitsluiten om eerst op de wereldranglijst te staan. Dus ik sta nu echt goed voor om aan te vallen en gewoon te domineren en goud te winnen in 2012. Ja, maar dat is het doel, hè? Het ultieme doel. Dan ben je echt kandidaat voor Olympisch goud. Ja, daar ging ik sowieso voor, ja. Ja, Roelof, Sofie bist toch nog net, hè? Net zo duidelijk als Marit nou van is, nee. Nee. Wat moet er bij daar nog beter worden? Nou ja, eigenlijk is het verhaal natuurlijk zelf. Je doet elke keer zo vol mogelijk de ding die het wel maakt om beter te worden. Alleen nog is het bij mij een beetje achterbleun. Dus valt het net helemaal precies dat het mooi uitstippelen is. Nee. En dat is eigenlijk tot al in vorig jaar weer dat. En eigenlijk ouder in de winter ga ik een hele grote stap maken. Dus van nou denk ik toch nog, ondanks dat ik nog net op dat plak ben waar Marit nou is, dat ik wel in dit kwart stukje die het wat nog ga. Dat moet nog mogelijk zijn om de volgende bij te hebben. Maar hij is zo'n soort progressie maken en dan is eigenlijk de subtop wat ontstegen. En nou... Ja, ik denk dat ik wel het seizoen dat ik op dit moment echt wat in de top on zit. Dus dan ga je het wel worden. Nou, het eerste zien, maar zeker in de eerste keer. Ja, je merkt een heel soort bij elkaar traint, toch, in Australië? Ja. Ja, toch? Of net een heel soort? Nee, nou ja, het kwam toevallig zo uit dat we een trainingsperiode in hebben. Of ja, net helemaal toevallig, maar dat we gewoon echt iets aan elkaar konden. Dat Marit iets van mij leren kon en ik iets van haar. Ja, en dat pakte eigenlijk wonderbaarlijk goed uit achteraf. Ja. Maar top 10 Olympische Spelen, dat is eigenlijk... Nee, ik ging er net voor top 10 en ook daarin mooi. Want dat is de eerste stap om te plaatsen. Dan ging ik voor een medaille. Eigenlijk ging er maar 1 medaille natuurlijk. Dus. Ja, broers. Ja, je ging om te winnen. Ja, broers. Ja, dat was winnen mooi. Ja, en Brechtje, jij heeft eigenlijk jarenlang in datzelfde traject zitten, hè? Ja. Van, zijn jullie individueel, in teamverbond, wie dat trouwens een bewuste keuze? Ik heb altijd ik heb vanaf mijn 8e hier al altijd mooi iemand oorshield. Dus ik ben dat ik wend om met meerdere mensen wedstrijden te zullen. En ik vind dat heel erg leuk. Maar je soms net het idee van, ik vind het wel eens een keer noffelijk om individueel te zien? Of heeft die ik vind het juist heel leuk om iemand of met meerdere mensen samen te werken en zat tot een resultaat te komen. Ja, en nou uiteindelijk de beslissing om ermee op te houden bij het matchracen, want daar gaat het dan om. Dat jarenlang Jingling heeft om die nooit matchracen. Voelt het zwier? Ja, ik dat weer een gemakkelijke beslissing. Ik heb het Olympische Ziel ik altijd met volle plezier doen. En ik ben na de Ingling-campagne ben ik weer begonnen met matchracen. En mijn doel om een medaille te halen op de Spelen. En dat ik nou deze keuze maak, dat weer net wat ik van tevoren bedacht hier. Nee, want 2 jaar lang ben je daar nog mee het wandelen, van Londen natuurlijk. En dan oorlog hier, voordat het grote doel misschien wel realiseerd wordt. Ja. Je er een streep te beginnen. Ja, alleen als het plezier en motivatie in de sport fut is, dan is het, die topsport doe je voor meer dan 100%. Daar leed je alles voor, daar doe je alles voor. En
Nou ja, als je dat niet meer opbrengen kan, dan moet je stoppen. Ja, daar sluit eigenlijk de komende reportage wel aardig op om. Want Brechtje zielde dus de oude jaren in de Jingling-klasse en bij het matchracen. En die beide klassen hier te krijgen mijn coach. Daar is hij, Maurice Paardenkoper. En hij wie er onder oren verantwoordelijk voor dat Brechtje net mooi mocht naar de Olympische Spelen van 2008 in Peking. Paardenkoper werkt nou in Engeland en verslagjouwer Roelof de Vries zocht hem op. Haast 4 uur werken ze te jaren. Maurice Paardenkoper en Brechtje van der Werf. Maar hij is vertrokken naar Engeland, voort uit Nederland. Nou is hij even weer om, dus praten wij met hem. Ja, meneer Paardenkoper. Waarom Engeland? Is Nederland niet goed genoeg? Nee, eigenlijk niet. Nee. Het is meer dat op een gegeven moment dan wil je verder. En in de sport heb ik wel geleerd van wil je weer een medaille halen of in ieder geval proberen te bereiken, dan moet je echt een stap verder maken. Maurice Paardenkoper! Maar qua organisatie had ik mijn twijfels. En dat liep eigenlijk een beetje spaak in de laatste jaren. En daarom had ik zo van nou, op een gegeven moment ga ik toch voor mezelf kijken waar ik het meeste plezier en ook motivatie uit haal. En dat kwam in Engeland. Amateurs in Nederland? Amateurs, ik vind ze wel wat amateuristischer dan in de andere landen. Ze trainen doen mij nog een vrouwje en zij ervan voelen uiteindelijk al. Ik Brechtje, de teleurstelling wie grut. Heel grut. Ik lees altijd een oeral de relatie tussen Paardenkoper en Brechtje van der Werf. Dat is niks. Hoe zit het nou? Nou, ik denk dat het allemaal wel meevalt. Het is meer gewoon, als je zoveel jaar met elkaar samenwerkt, dan is het niet altijd koekenij. Ja, maar je kan net bij elkaar op koffie. Nou, nee. De laatste jaar toevallig niet, maar we hebben wel samen veel gedaan en veel gereisd. En, dus dat valt allemaal best wel mee. Maar je meent het net helemaal met elkaar eens, hè? Nee, niet altijd, nee. Maar dat is juist mooi, want dat hoort bij sport. Bij sport moet je ook een beetje gewoon elkaar kunnen voeden met informatie en elkaar een beetje uitdagen. Dan kun je het beste uit de personen halen. Ja, zij is min of meer ophouden trio. Ik weet het niet. Nee? Nee. Want net als mij is zij ophouden omdat ze het heel het eens wie maar de bliert. Nee, dat klopt. Maar daar was ik het ook niet mee eens. Ja, we willen het nou gewoon uitbouwen totdat wij gewoon de beste binnen. En gewoon zeker binnen dat wij daar in Weemt daar een medaille halen. Dat is wel schande dat zo'n topsportster als Brechtje er dan mee ophouden mag. Ja, dat is erg jammer. Ja. Dat is de eigen schuld van de Sielboen. Ja, vind ik wel, ja. Amateurs, komt hij weer? Amateurs, ja. Ja, Brechtje, reportage van Roelof de Vries, maar die oud-coach. Is deze Maurice Paardenkoper nou wel of net de oorzaak dat die motivatie kwijtrekken bent? Nee, Maurice is net de reden geweest dat ik in september, oktober al onjong van nou, dit boksen net. Maar hij is toch wel de man die het zijn heeft van dat is net mooi naar Peking? Nee, nou ja, dat vond ik toen net leuk. Nee. Dat alleen nog, dat deed ik bij sport. Dat is mijn jonge zielsters. Dat wie doe je Jingling, hè? Dat wie in Engling, ja. En dan mochten treien de spelen varen. En het wie van tevoren niet bekend, toen ik on dat Engling-traject begon, dat er maar één boord met treien zielsters de ziel mochten. Ja, dus zo'n size afvallen. En dat Maurice de keuze maakte. Ja, en heb je daar een beetje de bedenken van die hele formule, Maurice Paardenkoper? En dan uiteindelijk zou je zeggen, nou oké, dan maak ik wel de switch naar het matchracen. En wie komt er uit de hele hoed? Waar Maurice Paardenkoper niet in? Ja. Daar is hij weer. Nee, nou, we hebben in het matchracen hebben volgens mij Maurice ik weer dien. En wij binnen in oorlog hier ben we daar in het groeit. Alleen toch onbestuur van het Wetensportverbond kwam er een hoop onrust. En we zielden in verse teams. En, maar wie hij daar verantwoordelijk voor? Nee, want dat is wij hebben dat zelf toen, wij zijn zelf zomaar begonnen. Ja. En terwijl dat het in één keer al ieder oors moest, er kwam ontzettend veel onrust. En dat had ervoor zorgen dat dat de situatie nou is zoals die is. Ja, want ik kan wel vernemen van, zich heeft er wel moeite mee hoor, met deze drege beslissing. Want ze is het echt een beetje missen. Ik bedoel, het reizigen, hoe de hele wereld heen, is dat ik missen? Ik, op dit moment nog net, maar ik denk wel dat ik dat zeker mis. Ja, want ben je hem daarom wend? Doe je het weer op het vleertje van de stoofvat? Ex-9. Je komt eigenlijk overal. Ik bedoel, ben je hem daar al aan wend? Of is dat eigenlijk al
heel normaal? Of geniet je hem ervan? Ja, nou ja, het is gewoon normaal. Het is wat erbij hebt. En ik vind het ook wel lekker. Ik ga mijn trainingsperiodes juist langer maken. Dat ik in plaats van 3 weken meer richting de zonweken voetbal. Gewoon dat ik daar echt een thuisbasis kan creëren, vol het wetter op kan. En ja, ik vind dat wel lekker eigenlijk. Maar het liep zo mooi hè, voor de Boeteverhoord. Maar hoe zwier is het leven van een topsporter in de zielerij? Ja, dan zou ik het best een dag omschrijven, ik denk. Nou ja, ik ben ook gelijk 6 weken op Palma aan het trainen geweest. En dan is het gewoon heel simpel. Dan is het maar eens wekker worden. Dan eerst het conditiewerk. Dat we in Palma vaak fietsen, omdat het mooi is daar. 2-3 uur fietsen. Meetjes het wetter op. Dus dat is wat we krijgen in het filmpje jongen. 2-3 uur en jongens in de fitness in. En dan word je jongens op bed. Ja, hè? En dan s'nachts een rustdag en de volgende week hetzelfde verhaal. Ja. Dus dat is, ja, het zijn lange dagen. Het zijn lange dagen, maar het heeft ook wel wat. En je hebt natuurlijk alle jaar dat ene doel voor de eigen. En dood een heel soort mijn orenzielers, hè? Vanuit het Boetelongen. Ja, klopt. In Nederland en ik had dan is er net zo heel vol in mijn klasse. Dus ik moet vooral buitenlanders opzoeken. Familie. Of familie. Ja. Dus maar ja, bijvoorbeeld in Australië hadden we over niks aan getraind. En ik ben dan eigenlijk op zoek naar elke keer de beste. En ik moet dus in Perth wordt het altijd hut. Komende WK. Dus dan ga ik gewoon een jongen, Bolletje Roelenvaarder, die is 20 kilo zwaarder als mij. Dus die gaat sowieso als zoen in de boord hetzelfde vaarder gaat die hudden. Dus wil ik het liefst met hem trainen zodat ik me aan hem oplopen kan. Dan gooi je op gewicht. Ja, maar nog steeds een discussie wie nou eigenlijk beter is. Maar ja, misschien moet we een keer een onderlinge stielrace houden. Ja. Maar dan heeft toch geen les van wettervrees, of net? Heb ik dat net wettervrees? Ja, dan ben je zeeziek toch? Ben je toch net? Zeeziek, ja. Is dat is echt weer? Toch een beetje raar voor de zielen, of net? net? Een beetje raar voor de zielen, ja. Dat had ik als een evenementje in het verleden. Maar... Echt weer? Dus je moet sparen in de boord? Ja, dat kan wel een keer, ja. Ja, die kan bij me net niet, maar ja, dat is een beetje vervelend bij komstgriep. Ja, want, nou, nog even over het paardenkoper. Paardenkoper die zei, ja, we willen graag, ik ben een stapje hoger opging. Ik zit nu in Engeland. Want wat zou er nou nog beter kunnen in Nederland? Nou ja, gewoon de structuur. De structuur met beter? Nou, meer gewoon visie van tevoren al op papier zetten. Het is nou vaak dat, of als ik zo naar het matchracen, dat hebben ze in 2009 hebben ze dat plots oppakt. En volgens mij moet dat al in het traject ervoor, moet er al een heel plan voor wezen. Oké. Dus iets meer voor het ding. Maar zei dat deze helemaal... Maar... dat ik daar een maatje daar. Ja? Nee, voor mij is eigenlijk heel duidelijk. Als zou je hier gewoon dit gaat gebeuren, zag je het wel stap voor stap. Dus wel... Oké, dat is misschien een goed verschil bij de lezer en bij de ja, dat ja, ja, omdat zit matchracen weer natuurlijk een nieuwe discipline. Ja. Dus en ik internationaal wie er nog een hoop onduidelijkheden hoor. Alleen dan toch vind ik van nou ja, voordat het ergens om begint is het belangrijk voor de bond om nou ja, duidelijke lijn nu te stippelen. Okay. Want dan hier dit nou net gebeurt. Ja, helder. Nou, Tierentank van je komst naar de studio. Ja, we hebben één doel verregen natuurlijk de Olympische Spelen. Ik wil nog even naar Anneke. Anneke, ja, gisto ik nog mooi naar Londen. Ja, in Londen ben ik erbij en in 2006 zie ik zelf. Hè? Ja, hè? Dat zie je zelf in Rio. Hè? Dat is echt vol gezellig, ja. volle mooie water, toch? Ja, precies. Ik heb beter zitten als in Londen. Hey, heel soort succes. Doe ik voor zelfs berichtje in, ik denk in de kaartenbak hè, van het arbeidsbureau. Dus ik druk op ziek naar werk. Dus, druk op ziek naar werk. Ja, dus ik hoop dat ik straks iets kan vinden als procestechnoloog of als nou ja, een project kennen we met wetten, sport en recreatie. Nou, bij deze de sollicitatie. Mensen kunnen reageren op omroepfriesland.nl. Want staat hier Taco Manje, meer sport dan onder oren omtikken van het WK Oostland in Insel en het WK Shorttrack in Sheffield. Na je weekend in het café zitten hier trouwens de shorttrackers Sjenky Knecht en Daan Breusma. Waar weet, en dan hoe direct nog een hele gezellige jongen. Dag. Hoi, bedankt.